watching Channel 4, a multilingual channel. Proud to share the playlist for your preferred languages. And this is the gardening series. Warme groetjes hier, Romulo uit Eindhoven in Holland. Dit is de series van het tuinieren. Het is, we zijn niet in de tuin, het is echt koud buiten, maar er zijn nog meer taken te doen binnen. Blijf bij mij en we gaan update geven aan de dahlias en de chayotes en de Sopropo. En deze zijn mijn seedlings. Ik weet nog niet wat is de Nederlands vertaling van seedlings. Wat is het? Dit is waar ik doe mijn editen en communiceren met de andere YouTubers hier op mijn werktafel, op mijn bureau. Veel kabels, niet mooi te zien. Maar eerst gaan wij eerst onze taken doen. We gaan peulen beginnen. En we gaan ook de chayotes, deze werkpoten. Deze zijn de ampeleis of de Sopropo na 2 weken. Ze zijn al goed. Alleen 2 weken na het kimmen. Deze zijn de tomaten en die zijn niet goed, denk ik. Ben ik bang. Ik ben bang dat ze gestart zijn te vroeg. De zonnebloemen daar en deze zijn de zoete aardappels of sweet potatoes. Na 1 maand, dit is wat we krijgen. Hier zijn de dahlias en ze beginnen te verschijnen. Hebben jullie gezien? Hebben jullie gezien? Hè? En deze waren bedoeld als backup van diegenen die in de tuin. Ik was bang dat ze kapot worden, maar gelukkig niet. De chayotes is flink gegroeid. Kijk, de wortels, echt groot. Ze hebben zelf heftig uit de pot. Ik ga hen weer verpotten. Het is nog steeds te koud om buiten te verplanten. Misschien nog 1 maand in een grotere pot. We gaan eerst naar de tuin voordat we beginnen met te verpotten om de updates te geven. Deze seedlings door het vorst 2 weken geleden dood allemaal, behalve de uijen. Maar ik ben blij doordat mijn dahlias hebben overleefd. Ze beginnen al te verschijnen. Ik ben echt heel blij. Ze beginnen na 2 weken. Ik ben echt heel blij. En deze zijn de sweet peas voor de bloemen. Ik weet ook niet wat is de Nederlandse vertaling. There are other exciting signs of the coming of the gardening season. Look at this. What's this? De peren zijn ook begonnen. En hier is andere perenboom, peertriomf te vieren. En een andere perenboom nog. Ik ben echt heel blij. En hier zijn appels. En de vijver is al ontdooid. Lente is hier en de planten binnen het water zijn ook begonnen te wakker te worden. Maar deze nog niet. En we gaan terug naar het huis om het werkpotten te doen op het balkon. We hebben 3 chayotes hier te verpotten. Kijk, en de wortelsysteem. Dit is denk ik groot genoeg voor 1 maand. Nou, ja, medio april ga ik hen verpotten. Oh, niet verpotten, maar verplanten in het grond.
Chayotes zijn van Latijns-Amerika in Centraal-Amerika en ze zijn gebruikt voor roerbak. Ze zijn lekker. Lekkerder dan komkommer. En ze zijn neutraal. Ze trekken precies wat je toevoegt. Bouillon of rund of kip. Ze trekken de smaak af. Ik vind er keer buiten. Die tulpen zijn bijna gevallen. En tekort een groen romelo. Ik heb mooi hier. Ik heb gekookt bij Albert Heijn. nee, niet Albert Heijn. Praxis bedoel ik. Die tuinier bijna €4 voor een zak. Ik vind een beetje tuinieren een dure hobby. Liever fietsen. Maar als je ook passie voor iets, maakt niet uit hoe duur is het, kan je doen. Ik kan herinneren dat 2 jaren geleden heb ik mijn hele 13e maand salaris voor de benodigdheden van de tuin. Een huisje bijvoorbeeld. En het hout, tuinhout zijn duurder dan de gewone hout. Maar geen spijt. Ik krijg plezier van mijn hobby. Garden wood is more expensive even compared to ordinary wood because it has to stand more than 50 years, even 20 years. Imagine being exposed to extreme temperatures. Ik ben gewoon hier aan het uitleggen waarom die tuinhouten zijn veel duurder dan de gewone hout. Voor onze Engelstalige kijkers. Ik hoop niet dat dit betalen. We kunnen gewoon straks hun water geven. En nog hier. Als jullie kunnen herinneren, als jullie eerder gekeken hebben, ik heb een vis gemaakt in die keukenseries. Deze waren de scraps of de overs van de recept. Ik heb gewoon hier in water gedipt voor 2 weken en ze kregen wortels. En ik heb ook hun verpoten. Zo, hele jaar door heb ik een voorziening, eindeloos voorziening van Lente Uien. Ze zijn echt sterk, die uiens. En die knuffelig ook. De hele allium-familie van die taxonomie van dit soort plant. Allium. Nog één. Volgende gaan wij peulen beginnen. Het pakket zegt het moet tussen april en mei. Maar nu is medium maart, maar ik ga hen hier plaatsen in de kweekkaas. Gewoon om hen eerder te beginnen. Met dit kan ik eerder peulen oogsten, tenminste 2 weken, dan mijn weerman. Dit is een cartridge dat ik gekookt heb in Engeland. Gewoon potgrond vullen. Dit is moeilijk. Er moet een betere manier zijn. Nee, dit werkt niet. Dit is een betere manier. Eerst helemaal assembleren. First, assemble the entire set of cartridge. Yeah. Is there space for one more?
Deze is in wat we noemen als deep root trainer. Ik heb hen gekocht uit Engeland doordat hier in Nederland en ook in België en misschien hele Benelux zijn niet beschikbaar. Het kost €30. Ik vind het duur voor de material gebruik. €30 voor zo'n dunne plastic. En ik moet nog de verzendkost betalen. Voor de hobby, voor de passie. Dit soort peulens zijn de manch toe. Hele peul wordt gegeten. Goed voor roerbak. Of rauw kan ook. We zijn klaar. En gewoon een andere opnieuw laag van compost voegen. En ook straks water geven en bedekken. En we zijn klaar. Misschien in 1 week komen ze al. Als ze niet eerder komen, breng ik hen binnen. Warmer natuurlijk. Geven sneller. Versneld. Ja, versneld. Het komen. Wat een moeilijke taal. Mijn god. Ik heb net mijn Nederlands geleerd. En dankzij deze YouTube ook kan ik mijn Nederlands oefenen. Ik krijg geen kans om te oefenen thuis in het werk. Op het werk. Dankzij YouTube kan ik oefenen. En corrigeer ook mijn grammatica alsjeblieft. Ik zal dat op prijs stellen. And there should be germinating. Rommelig hier. Bedankt en tot volgende keer. Kom vaker bij mij op bezoek. In de tuin of in de keuken. Tot volgende keer en geniet van het weer. En vergeet ook niet te abonneren. Ik heb die inspiratie nodig en jullie ondersteuning. Bedankt en tot kijk.